bijzondere zaterdag. Want bijzonder is die. Want vandaag is de eerste verjaardag van de Walk of Wisdom. En vandaag is ook de eerste vertrekceremonie van pelgrims. Elke weg is een goede weg. Deze woorden kwamen in me op toen ik een herfstblaadje ophaalde tussen de bomen in een klein park. Soms worstel ik met de wegen die ik bewandel, of wil bewandelen. Is dit pad wel de goede weg? Hoe moeilijk is het als iets makkelijk is en elke weg de goede weg is?